De leiding van het Korps Politie Suriname gaat gepaste maatregelen treffen tegen de politieagenten die twee minderjarige kinderen achterop haar bromfiets vervoerden. Volgens de KPS Publiciteitsdienst werd het korps gisteren geconfronteerd met een foto die circuleerde op social media van de wetsdienaar die zwaar in overtreding was tegen het rijbesluit. Het rijbesluit stelt namelijk dat de zitplaats voor kinderen van 10 jaar en ouder moet bestaan uit een zitting en steunen voor handen en voeten. Een medegevoerd kind beneden de leeftijd van 10 jaar moet zijn gezeten op een doelmatige en veilige zitplaats met voldoende steun voor rug, handen en voeten. De agenten in overtreding heeft geen rekening gehouden met de veiligheid van de kinderen en het gevaar dat haar handeling met zich kon meebrengen. Als politieambtenaar zou zij het goede voorbeeld moeten geven en heeft zij het imago en de integriteit van het Korps Politie Suriname geschaad. Dit zegt de publiciteitsdienst van het KPS.